nou is alle drukte van verkeer en werk en agenda, telefoon, e-mail, file, feestje, voetbal. Oh, dan is het wel heerlijk om hier te wezen. Hè? Even tot jezelf komen. Je gedachten streamen te litten. Bezinning. Ja, in deze kapel daar gebeurt het haast vanzelf. Contact met je eigen geest, met je eigen ziel. Veel werd het in het leven omgeert. Vrede. Vrede met mezelf. Vrede met de mensen, met de vrouw. Vrede? Ha! Excusez-moi, madame en monsieur, maar wij zitten hier vol in de Bonifatiuskapel. In Dokkum. Vrede, ja. Ja. Parbleu. Nou ja, het ziet er hier wel vredig uit. Maar dit is het verhaal van de komst van het christendom in Friesland. En dat is net het verhaal van vrede. Dat is het verhaal van list en bedrog. Van deerslag, van moord, van oorlog. Koningen Redbad woe hem net openlitten. En de zendeling Bonifatius waard vermoorden. Maar toch waren de Friesen correct in diezelfde tijd, de 8e eeuw, een christelijk volk. Dit badde in een decor van jarenlange strijd in de Franken. Die waard om verschillende redenen viert, maar het geloof speelde daar een centrale rol in. De Franken vestigen met hun hand niet alleen haar gezag in Friesland, maar ook het christendom. Let er hulp Friesland zelfs bij het vierde verspreiden van het christendom. De Frieske missionaris Lutger had belangrijk geweest voor de bekering van het Saksische gebied in Duitsland. De Bijbel en het zwut, hoon in hoon komen ze het Friese gebied in. Friesland, dat weer door het gebied langs de hele Noordzeekust. Het is om het hier zo'n 100 hennen. En de Friesen die druwen handel op zee en op rivieren. Ja, daar ben we goed in, hè? Daar hebben we druk mee. Utrecht en Dorestad, dat zijn uw voornaamste steden. En Godsdienst, nee, Godsdienst niet. Nee, daar hebben we geen tijd voor. Je had druk. Nou, ja, dat is het wel druk, ja. Hè? Nou zo. Maar, daar, hè? Nee, nou volle verder. Zo'n 3.500 kilometer die kant op. Naar het zuidoosten. Daar wie wat belangrijks bad. Ja, al een heel tijd verleden. Zo om het hier 0 heen. En dat hier wij er even mist. Nou het leven en de deel van de Joodse profeet Jezus in het begin van de ziertelling ontstiert in Israël een nieuwe godsdienst. Het christendom. Israël is dan, krijgt als West-Europa, deel van het machtige Romeinse Rijk. Het christendom wordt zo net alleen nog een religie, maar ook een soort van verzetsbeweging in de Romeinen. Maar in het jaar 313 bekeert de Romeinse keizer Constantijn hem tot het christendom en zo wordt in één klap het hele Romeinse Rijk een christelijke stad. Als de Romeinen haar macht verliezen, binnen het de Franken, die het haar ingreven dwaande houden met de verspreiding van het evangelie in de lege landen. Bijbel en zwut strijden hand in hand. Maar dat is niet alleen nog een religieuze kwestie. De Franken hadden ook belang bij het veroveren van de Friese handelsposten, langs de Rijn en de Noordzee. In de jaren om zo'n 100 hinnen golven de strijd tussen de Friesen en de Franken altijd hinnen en weg. Het christendom, dat krijgt dus invloed in het Romeinse Rijk. De Franken, die nemen die rol van die Romeinen, letten weer oer en brengen het christendom hier ik in Friesland. Het evangelie. Het blied boodschap nemen ze dat. Dat moet dat zo wezen, maar echt blied worden de Friesen er net van. Ze hebben misschien net zo volletje in dat evangelie, maar woltje de manier waarop het je gebracht wordt. En dat is bepaald net blied. Dat is vreed en hut, maar oorlog en geweld. Want het gaat die Franken verzeld net alleen om het evangelie. Het gaat ook om de macht.
Ja, die Friesen hadden er heel geen zin om een sterke positie op te gaan. Die willen gewoon baas blijven in haar eigen land. Nou ja, loon. Ja, het is meer een stuk groen dat wat mensen wijden. Want een Friese identiteit, een Fries paspoort. Nee. Friesland is dan nog net een echte natie, maar een gebied langs de Noordzeekust dat de meesten in stamverbonden leven. Wel binnen de koningen, maar hoe machtig het ze binnen is net terug te achterhalen. Misschien hier hij meerdere voorgangers, maar de eerste koning waarvan het bestaan wist is, jit Oud Gilles. Oud Gilles stjert in het jaar 678 en wordt net lang daarna opvolgen door Redbad. Wat zijn familie van elkaar binnen is net wis. Ze wijden beide trouwens net in het Sint-Wurgen-Friesland, maar in Utrecht en in Dorenstedt. De Frieske handelshaardstad in die tijd. De Friesen hadden nog haar eigen heidense goden. De belangrijkste is Fossite, die het vereren wordt op een hillig eiland, Helgoland. Hier in een hillige kei die nimmer onderrandje. Kei, het zullen echt een hillige kei wezen. Ja, het blauwe Friesen, boeren nou. Maar ze hebben nog wel een echte koning. Een werkelijk sterke koning. Een die het net in zo'n sletten tegelijk rent. Redbad verovert grote gebieden op de Franken en werd zijn invloed uit te wrijven van de Schelde en de Weserta. Maar later met de Liekehut werd er een prijs aan de vijand. In 689 hadden Franken het hele zuidelijke Friese land ont en mij Utrecht en Dorenstedt in handen. Om die tijd heen komt de Frankische bisschop Wulfram naar Utrecht om de verslagen koning Redbad te doopjen. Het verhaal wil dat Redbad al maar ingevoerd in het doopwetter stiert, als er vreegt dat er letter in de hemel zijn voorouders ik wat treffen zal. Wulfram antwoordt dat die in de hel binnen. En dan loopt koning Redbad uit protest zijn voet waarom. De doop keert oer. De doop keert oer, maar het is ik die met de macht van koning Redbad. De Franken krijgen het nou versissen. En mon dieu, die witte van aanpakken. Het ruin bleed boodschap is hier in Friesland. En stadig om vloeit het evangelie uit de hollen van de Friesen. Even later wordt er een aartsbisschop naar Friesland gestuurd, Willibrord. Zijn opdracht is om de Friesen te bekeren. Willibrord stuurt alle missionarissen het land in die somtijden met huddehaan de Friesen bekeren willen. Hij liet zelfs de hillige kei van Helgoland slachtje. Als Redbad in het jaar 790 stjert, nemen de Franken haar kansen waar en veroveren je het hele Friese land. Nou gaat het hut met de kerstening van het heidense volk. Maar er is nog één vervelend incident. Een bisschop die vanuit Engeland komt om te helpen de Friesen te bekeren, vindt in het jaar 754 zijn eind bij Dokkum. Bonifatius is hier al eens vaker in Friesland op missie west, maar dit keer worden hij en 52 volgelingen vermoord. Maar lang om blad wordt het Friese gebied doorkerstenen en al gauw ondernemen de Friesen zelfs ook evangelisatiemissies. Een belangrijke missionaris is Liudger. Hij is actief bij de bekering van de Saksen, het eerstelijk boervolk van de Friesen. In 804 wordt hij zelfs ongesteld de eerste bisschop van Münster. Ja, die Liudger, hè? Dat is mooi. Want de heidense Friesen hier wel wat goed te verzels. Tje, dat weer net zo sympathiek. Een oud man, maar de beste bedoelings de holle inslaan. Maar hij is wel verneemd worden. Ja, ik bedoel, Liudger, daar weten we vanzelfs ik woord van. Maar Bonifatius in 754 bij Dokkum vermoorden, dat weet elke niet. Van het heidense Friesland is uiteindelijk geen spoor oerbleun. Zelfs net op Helgoland. Koning Redbad kreeg het wel opvolgers, maar die maakt je minder furoren. Er zal nooit weer een echt Fries koninkrijk ontstaan. Redbad zijn optreden maakt het lik wel eens grote indruk op het naaigeslacht.
Later bedenken de meesten de raarste verhalen over hem. Hij zou kastelen hadden in Medemblik, Staveren en Renen. Hij zou nog altijd moerassen onveilig maken. Als spook. En in het Duitse Eerst-Friesland is een Radbotsberg. Ze zeggen dat Red Badij begroeven is, zittend op een mooie koningsstoel. Een spook. Een geest op een stoel. Vertel ze dat je mij in dokken. Want hier ben de wonders de brood nog net uit. Vraag. Waar hebben we het meest vernield om Friesland? Ik bedoel, om de culturele rijkdom van Friesland. Binnen dat A, de Duitsers in de Tweede Wereldoorlog. Of B, de Fransen in de Napoleontische tijd. Of C, de Noormannen die het hier plunderen door deze streeklutsen. Uw tijd gaat nu in. Denk er maar een paar minuten nog na voordat je met antwoord jou. In tussentijden zoek je hem graag wat moois aan te willen. Wat zeg ik? Wat prachtigs. Een geweldig mooi gebouw dat heel belangrijk was had in de ontwikkeling van Friesland. Een groot, imposant, rijk plak dat honderden mensen, honderden jaren lang het werken houden aan de beschaving in uw provincie. Het is net alleen maar zo belangrijk in uw geschiedenis. Maar het is voort. Het is niet meer te zien. Daar had het steen. Een kleester. Een belangrijk, groot kleester. In de laatste periode van de middeleeuwen weer Friesland rijk aan kleesters. In 1500 waren er zo'n 50 van in Friesland. En ze hadden een wichtige rol spelen in de maatschappij. De kleesters waren vooral het plak dat bidden waard van het zielenheil van de deren. Maar ze hadden ook een belangrijke economische functie. De monniken, die deden aan landbouw en handel. En bij het onderlezen van zeedieken en het vruchtvermaatje van nylon speelden ze ook een wichtige rol. De kleestertijd had zo'n 400 jaar worden. De eerste kleesters waren stichten in de 12e eeuw. Maar de opkomst van de reformatie in de 16e eeuw werd Friesland protestants en kwam er een eind aan de rol van de katholieke kleesters. 50 kleesters. Die een provincie die het zo rijkdom aan kleesters hier. Brabant en Limburg, die winnen jaloers op ons. En wat zoeken we? Nee. Maar let op. Zo. Hier staat ik. En zie nou eens even naar de patroon van deze luchtfoto. Hier, op dit gebied, had een kleester staan. Het kleester Klaarkamp. Zie eens even naar de structuur van deze luchtfoto. Hier hebben honderden mensen werken, bidden, omroen, eten, slept. De hemel waard bewerken en de groen waard beborken. Vaske bolen waard je bakt. Klokkenlieden. Maar ja. Nadat Friesland in de 8e eeuw kerstenen is door de Franken, worden er wel kerken gebouwd, maar het duurt nog lang voordat de eerste kleesters oprichten worden. Steedkundig veroordeelt er intussen wollensoort. Na de deer van keizer Karel de Grote in het jaar 814 valt het Frankische Rijk uiteen. Eerstelijk van de Franken vormt hem een nieuwe superstaat, het Roomse Rijk.
Dit land beschouwt hem zelfs als de opvolger van het machtige Romeinse Rijk, dat een paar honderd jaar eerder de baas weer in Europa. Het Roomse Rijk strekt hem uit van Noord-Italië om Duitsland en de lege landen, inclusief Friesland. Binnen het Roomse Rijk krijgen de Friesen op een doer een min of te meer zelfstandige positie. Dit is de tijd van de Friese vrijheid. Hast je al een idee? A. De Duitsers in de 12e Wereldoorlog. B. De Fransen in de tijd van Napoleon. Of C. De Noormannen in de Ieren middeleeuwen die keer plonderen door deze streek in. Ja? Pas in de 12e eeuw werden de eerste kleesters in Friesland opricht. Er werden zo'n 50 gebouwd. De Friesen zelfs dragen grif bij onder de oprichting van de kleesters. De mensen leeuwen in die tijd dat, hoe meer als er van je bidden wordt, wat beter plak je jou nooit de dingen in de hemel krijgen. Ze hadden dus belang bij dat er van haar zielen heil bidden wordt. En willen daarom graag mooi helpen onder de stichting van de kleesters. Benamen Riekeleur Skinkelaan en brengen vaak een zoon of een dochter in het kleester onder. Zo komt 1/5 pad van de Friese groen in handen van kleesters. De grootste en belangrijkste kleesters binnen Klaarkamp en Mariëngaarde. Ze hebben overal in Friesland kerken en kapellen in bezit, maar ook borkerijen en huizen in de steden. Klaarkamp en Mariëngaarde jaren daar twee rivaliserende geloofsgroepen. De Cisterciënsers en de Premonstratenzers. Beide partijen drukken een groot stempel op het Friese kleesterlandschap. In het Grenzer Aduard, dat dan nog bij Friesland jet, wordt het grootste en machtigste Friese kleester online. De Bernardusabdij, dochterkleester van Klaarkamp. Kleester Klaarkamp en Mariëngaarde hier dus rondom in het noorden bijgebouwen staan. Uithoven, zo nemen ze die. En vlakbij Klaarkamp stiet naar deze kleesterkapel. Ja, die is echt, ja. Alive and kicking. Je moet een soort bidden wezen. En zongen en Bijbel lezen. En misschien maak je een mond zo voor ruzie waar je over de klok leren mocht. Want die klok, die waard let om de kerkentjenst te doen. Of om de monsen, de monniken die hier op het loon werken, te vertellen dat het tijd weer voor het brei eten of het jongensmeer. Ja. En Wilma, dat er goed werken waard, ja? Hier op het loon heen. Typerend van Mariëngaarde en Klaarkamp is dat er naast de kleesterbroeren, exaneemde liekebroeren werkje. Dat binnen mensen die het niet waande houden met het religieuze werk, het bidden, maar met gewone duistere zaken. Zo komt het dat beide kleesters ook grote landbouwbedrijven krijgen en hebben moeite met zaken als turfwinning en handel. Maar ook met de ongelist van zeedieken. En daarmee eindigt de tijd van de terpen. Van zelfs binnen de Friese kleesters ook de cultuurdragers van die tijd. In de kleesters wordt studeren en lezen. En er wordt prachtige handschriften schreeuwen en oerschreeuwen. Intelligente jongens, hè, die monsen. En ze zijn lekker vreedzaam. En om eerlijk te wezen, dat wie ik wel neder. De tijd van de Friese vrijheid is politiek bezoen een onrustige. Er is net een grote centrale macht die het alles en elke in de stringen houdt. De monsen en abten van de grote kleesters hadden de functie van vredestichters. Dat rint liek wel eens net altijd een goed aan. In het kleester Liddelum bij Tjomerum wordt de abt deerslaan door de liekebroren van zijn eigen kleester. Dat is in 1322.
En die moord is het iere begin van het aanrennende gezag van de kleesters. Maar het grote verval zet pas echt in als na 1520 de reformatie opkomt. Onder leiding van kerkhervormers als Luther en Calvijn komt er in het hele Roomse Rijk een beweging op gang tegen de katholieke kerk. Friesland komt onder invloed van Calvijn en wordt in 1580 Calvinistisch. De katholieke abten en monsen raadje haar gezag kwijt en de kleesters hebben van nu aan geen volgelingen en dus geen functie meer. En dan nou het antwoord op de vraag van vandaag. Waar had het meest vernield onder rijkdom en cultuur van Friesland? Waar had het verzorgen dat al die prachtige kleesters, 50 stuks, vernield, voort en vergoed verdwenen binnen? Het antwoord is net A, de Duitsers. Het is ook niet B, de Fransen. Het is ook niet C, de Noorman. Nee, het is veel slimmer. Het antwoord is D. De Friezen. De Friezen zelfs. De steden van Friesland besluiten in 1580 dat alle kleesters wel opheft worden. Dat smiet het Friese bestuur een schot aan rijkdom op, want alle loon om een kleesters heen komt nu in het bezit van de provincie. Die kende mooi de nieuwe protestantse doemnis van betalen. En de nieuwopgeruchte Universiteit van Frencher. Kwart na 1580 worden haast alle kleestercomplexen opgeruimd. En daardoor is er nou zo goed als niet meer waarom te vinden van de oude glorie van de Friese kleesters. Gewoon plakt naar mijn herinnering nog wel aan die tijd. Bij het Tjemerum luidt nog altijd het gehucht Kleester Liddelen. Even verderop luidt Kleester Ajem. En de naam Skiermons Eeg vertelt dus dat dit eer het eiland wie van de Skiere Monsen. Monniken met de grieze pijen. Hé jongen, ja, we gaan nog Veenkleester. We gaan nog Gerkenskleester. Hé, wat hebben we dan een soort? 50 kleesters, pot. 50. Halke vernieuwd. Voort, verdomd, op, pruts.